Er weer van de Jon een raadsvergadering, daar zou besluiten worden hoe de aankoop van de grond en de voorbereiding van de definitieve verplaatsing van de voetbalvelden en de ontwikkeling van bedrijventerreinen en de ontwikkeling van een aantal woningbouwterreinen. Er kwam van de weeken, naar aanleiding van de ledenvergadering van voetbalclub Rusteveen, een brief binnen. En daarin stiet dat zij dan voor de gemeente Ekkerekking op een bijdrage in de kantine, een bijdrage dat ze 3 kunstgrasvelden gaan willen, dat wij bijbetalen moeten aan een trap en nog een aantal andere wensen, eisen, dat wij hun lopende hypotheek oernemen moesten. Nou ja, dat weer voor u een no-go. Want dan krijg je een onbetaalbare cheque en op het moment dat wij bijbetalen aan de kantine van de ene sportvereniging, moeten we dat direct van bij de kantines van andere sportverenigingen. Dus dan rent dat op tot in de miljoenen en dat kan net. Die eisen wie net jedden bij je bekend? Nee, weer een operaat en dat zit ik in het riedstuk. Dat wij een bijdrage doen in de accommodatie, de kleedruimtes, van €500.000. De vereniging zou de horen, helft van de accommodatie betalen en de kantine. Dat is opname in het riedstuk en dat is aan de voorkant besprutsen met de voetbalvereniging. Ja, want die wenningen die komen er voor eerst dus net. En ook dat bedrijventerrein wordt net uitbreid. Is dat dan balen voor je? Jazeker, er zijn 130, 140 ondernemers die zie je echt een bedrijventerrein in Achtkarspelen. Kunnen we op dit moment heel weinig aanbieden. Er zijn een aantal in ontwikkelingen, maar we komen echt tekort. En dan zou dit weliswaar een grote druppel op een gloeiende plaat wezen, maar het helpt dan wel weer met zontje en kavels. En die hier echt wel nodig. Ja, FC Rusteveen die zit er nou nog wel prima bij. Maar voor de toekomst zullen zij ook een veld verliezen. Terwijl ze eigenlijk juist in neder gaan. Wat zullen je hem dan om toch in de toekomst FC Rusteveen wel te stiepjen? Nou ja, zij hadden de keuze gewoon om te verhoezen. De investeringen ook in hun kantine en ook hun kleedaccommodaties zullen vroeger of later ook plaatsvinden maar op hun eigen terrein, aan de ketting. Er is al onderzocht als alternatief voor dit plan en dat het ook herontwikkeld wordt in een bestaande locatie, omdat de korfbalclub ook al verhoezen is. Dus dat veld komt vrij en dat zou dan op de termijn ombouwd worden in een even extra voetbalveld. Zullen er nog betering komen tussen de gemeente en het bestuur van FC Rusteveen? Wij blijven altijd in gesprek en dat moet ook. Want met deze ontwikkeling stapt de wereld net. De wereld gaat gewoon terug. De behoefte van de club is een goede accommodatie, goede speelvelden. En als dit de conclusie is, dan mag je ontwikkelen daar waar het wel kan. En waar ze wel in meedwang kunnen, maar wel binnen de financiële randvoorwaarden die de gemeente stelt. Denk je dat het plan van de verhuizing in Kwatten nog eens op de agenda komt? Of denk je dat het voor eerst wel goed van de baan is? Nou, het is al heel prematuur. Juster is dit besluit naam. Dus we moeten nog in gesprek met de eigenaar van de Groen. Wat doen we daarmee? Ze hebben er nog heel paar punten die vergen nou meer aandacht. Het is natuurlijk wel zo. De kunstgrasveld naast de AVEC is nog steeds beschikbaar. In ieder geval tot 2028. Dus we hebben geen tijd nodig. Nee, nou ben je inderdaad ook in gesprek met de boeren. Hij hem zei iets van, nou misschien moeten we dat land toch keepje om er ordening mee te doen? Dat is een mogelijkheid. We hebben het nog net onderzocht. Maar de Groen is in principe te keep. Dus we zullen alle varianten bezien.